Goedemiddag allegere. Welkom bij Dynamiek in Gariep. 5 dagen live televisie, hier vanuit Unicumplein. Het thema van jou is sport. En jullie zullen sporters je wel achter mij op de tribune zitten. Jochem, wat voor sportief gerucht hast je het? Een sportshake van Jochem. En wat erin zit, dat zal ik je hem straks even vertellen. Dat je het heel gezond, daar komen we aan op waarom. Dan geven we nou verder met nice. Chris Fokma is leuk op de Gariepers. De beeldhouwer van het standbeeld de Mierskip kende net bij dat de Gariepers na 29 jaar nog net achter de beschutting van zijn standbeeld binnen. In de volksmoelen wordt het beeld nog veel te vaak het naast mijn jonge Kulm neemt. En dat ken je kant uit vanzelf. Zo zeggen ze, oordeel zelf. De famkes van jazzgroep Traje binnen druk onder train voor de Nederlandse kampioenschappen in Eindhoven op 28 maart. Ze winnen het twat bij de voorronde, maar jaren nul bij de besten van het land. Ze binnen nu sparring voor de wereldkampioenschappen, die in augustus op Malta houden worden. Het is nog maar de vraag of koningin Beatrix zaterdag 30 april wel in Gariep komt. Ze had nog net oors zijn, maar echt net dat zijn. De communicatie met Oranjehoes is wat ingewikkeld. Even afwachten dus. Het Sinterklaasjaar van het INET terug gaat de politie eerst bekend maken. Het is net vertrouwd meer, want je weet net wat je in de huis krijgt als mensen op tarren binnen. En dat straaien minuten moet ik ophouden, hygiënisch, net verantwoorden. Nou nog een bericht van de politie. Het blijkt dat criminelen dit project ongrijpen om haar een slag te slaan. Juster hadden die boodschap stellen bij Siep en Jelly van de Spar. Gewoon zeggen hem erin, maar ze wist net dat er nog net aanrekenen hier. Daarom roept de politie mensen op om, als ze de uitsturing bijwaaien, de deur goed op slot te doen. Dit wordt nice voor jou. Jochem. Hoeveel calorieën zitten nou eigenlijk in die shake van die? Dat is een hele prote. Er zitten prote koolhydraten in. En dat is heel, dat ben je nodig. Krijg van je sporten in. En prote vitamine zit erin. En die shake die zal ik meestal terug banaan en druiven. Die komen erin. En een sinaasappel. En dat hak van tevoren komt dat in de diepvries. En zo zullen we dit straks presenteren. Het ziet er hier in elk geval tegen goed uit. Komen we aan weer op waarom. Want ik denk dat de meesten in het volgende filmpje echt wel zo'n smoothiebroeken kennen. Zoch en vernuiveren jou met safvolle talent. Gaan we jongens even te trainen. En dan pakken we de kool van die jacht. Die pakken we een stuk of jou 5 keer even, hè? Ja. Ik verwacht hier roos wat karpers, maar ze wil net er nog bieden. Maar ik wil waar ze maar wat oors vangen maken, want er is geen petrolie op de kant. Ik wil over dat beter op visje kijken. Dat ben de vrouwen van het zwembad, die allemaal zwemmen. Die ben allemaal in die betieten zwemmen. Ik hoor het feestje. Ja. Schappen. Hey. Ja. Don Jans? Oh nee, Donker van die dwaap. Kom maar op.
Jo zegt het, in Griep is voor Elsenien wel een passende sport te vinden. Joet aan tafel, 2 topsporters. Cies reetriedster en Hies voetballer. Renske Hedder en Theo Timmermans. Welkom. Theo is correct ongescout, want die komt van het sportveld afdraven. Renske, vertel eens wat over die loopbaan ontnota. Ja, ik ben al aardig betiet begonnen met reetrieden. En mijn juniorentijd heb ik teruggebracht in de Friese selectie. En doet weer mijn hoogtepunt win denk ik Fries kampioen op de kwarte baan. En ja, verder die ik in Nederland stap ik wel aardig goed mee. Maar op mijn 18e ben ik stappen. En toen ben ik studeren gegaan in Enschede, industrie ontwerpen. En had ik het toch net later kind en later ben ik weer begonnen. En dat is nou denk ik 12 jaar. En ja, inmiddels ben ik dus weer lieke fanatiek als eerst. Komen we aan weer op waarom. Theo, hoe kan je die loopbaan het nota voor u beschrijven? Nou ja, ik ben eerst begonnen met fietscrossen. Iets zoals als voetballen. En vervolgens ben ik hier in dit mooie plakje Griep ben ik begonnen met het voetballen. En nou, ik leer om te starten als voetbal, dat is geweldig. Vervolgens ga ik een oerstap maken na een aantal jaren naar BCV in Burgum. Nou, dat wordt net altijd in dank aan, maar dat is gelukkig weer opzet. En vervolgens ben ik naar Drachtster Boys gegaan. En toen had ik 2 jaar in Greens zitten. En bij FC Greens, bij de betaald voetbalorganisatie. En vervolgens ben ik weer naar de amateurs gegaan. En zit ik momenteel bij Harkemasse Boys. Zo. Doe toch ze krijgt dat Ron Jans die bellen. Waarom toch is dat eigenlijk? Ja, dat is een apart verhaal op zich. Want in Greens, ja, daar werkt het wat moeilijk met de telefonie, met de massen. Die hadden ze daar namelijk net. Dus ik straks nog even op waarom komen. Maar het is zo namelijk dat ze werken daar nog met postdoen. Ja, Ach, het is echt ongelooflijk. Vandaar dat ik toch van, nou, misschien bellen Ron Jans. Had hij me misschien bellen, maar helaas, het wie toch door het van niet waar. Maar ik word dit misschien nog wel lever mijn maatjes dat. Geweldig. Nou, als ik geluk dat je weer in Friesland bent. Ik heb weer gewoon mijn wat communiceren. Renske, Jildet Annema had hij traind en had zijn dus zeker terug je mast mij rieden. Dus zei dus correct dat je stappen best. Waarom dat? Ja, nou dat is trouwens net helemaal wie. Jillet Annema had mij nooit traind. Hij deed bij ons vroeger de fietstesten, de conditietesten. En hij zei dat het er toen wel veelbelovend uitzag. Ik weet dat net dat dat zelf überhaupt nog weet, maar het had blijkbaar op mij wel indruk maken, want ik weet het nog steeds. Maar ja, ik ben inderdaad toch stappen. Blijkbaar heb ik er zelf net heel vol vertrouwen in. Net zo vol vertrouwen. Maar best helemaal stappen of trainen is nog wel wat licht erop? Nee, ik heb in die 4 en hele jaar net 1 keer reetrieden. En toen ben ik op voetbal gegaan. Op voetbal? En, ja. Ja, en dat bij de studentenvereniging. En ja, ik had nog surfd. Ik heb al die oren had ik die in. En ja, dus helemaal maar net als één het keer reetrieden weer wat oppakken kan, want het wie ik een tour dan denk ik, als Ja. je zo lang net rieden hast. Dat wie in het begin wie dat inderdaad heel lastig. Vooral omdat ze 4 weken komen moest. En daar had ze helemaal net meer namen. Dus net iemand wilde die eigenlijk ha in de selectie of in de ploeg. Dus dan moest alles alleen nog doen in het begin. Om bij Sint te letten dat ze het wel kist. En ja, dat had wel even door, ja. Maar inmiddels had ik wel weer een goede ploeg om me heen en een goede trainer. Dus ik zorg nou wel weer zitten. Maar jij in de toekomst vers meer van die. Theo, du hast onder Ron Jans traind, die dus, ja, was dus dacht dat hij van telefoon kreeg. Waarom had hij die eigenlijk net mijn naam naar Jereveen? En waarom had Henk de Jong die net mijn naam naar Cambuur? Ja, die vraag die heb ik wel eens vaker gekregen. Ik begon ze krijgen al over die massen hè, in Greens. Nou, ik had er 2 jaar west. En echt weer, wie gewoon geen bereik. Dus daarom wil ik nou even mijn mobiele telefoonnummer aan. Dat is 06 40 80 33 31. En waar werd, ja, mij nog zo'n 4 komen, maar wie ben gelukkig weer in Friesland. En die trainers zitten nou gelukkig weer bij Cambuur en Jereveen. Dus ja, waar werd hebben we hier wel een goed bereik. Nou, dat ik vanuit, want Friesland, dat bloedt toch op en top. Zo vers goed komen. Wil ik nou even naar de fysiotherapeut naast. Want die jonge heren die shot er net zo goed uit. Wat is er mij moeten gaan? Nou ja, joh, met een behandelen dat, dan mag je dat toch wel weten, hè, of net? Maar nou, ik wens je die er een protte succes mee.
En nou, tegen dank van je aandacht. En ik hoop je dat je in de toekomst... Ja, ho. komen. Je kun je wel een beetje serieus praten gaan over topsport en wedstrijden. Nee. Het gaat om het trederhelden. De trederronde is het belangrijkste. Bier drinken. Maar wat zal dit nou? Want dit past net echt bij het thema vanzelfs, hè? Je wissel. Jongen, het gaat helemaal net om het serieuze gedoog. Het gaat om de gezelligheid. Jochem, dat is het belangrijkste. Hast toen net wat meer vitamines? Want dit ken je kant uit vanzelfs. Ja, ziet ze, ik ga iets beters dan dat bier. En ik heb wel een sportshake en dat is Ja. heel gezond. Krijg van je geen naar te sporten, is het goed dat je even een shot energie krijgt. Ja. En vandaar had ik hier van alles wat verschillende vruchten. Dat doen we in de blender straks. En dan krijg je er wat melk bij doen. En eventueel, als tip zijnde, stel voor je op dat moment krijg van je sporten en dan zei je, nou ja, ik wil even een shot energie hebben. Dan kende ik mij wat ijsblokjes. Ik had het nou dit fruithak bevazen. Maar eventueel kan ik ook ja, dan doe je er wat ijsblokjes in. In deze riochter blender dat hak bevazen. Hier hak wat vers fruit in. Dus daar kunnen we dan wat ijsblokjes in doen. En dan is het maar heel eenvoudig. Je start hem even en je shake het. 30 seconden. En dan is het klaar eigenlijk. En nou ja, het hoeft niet alleen van deze vruchten die ik hier lezen heb. Maar dan kerst ik bijvoorbeeld het van mango doen of grapefruit of verschillende soorten. Dus het maakt eigenlijk niks uit. Het is gewoon even een tip. Krijg voor als je sport beginnen, even een shot en dan kerst het zien hoor. Nou, tegen dank. Dan zal Anneke Dijkstra en Anne van der Zee een heel mooi lied van hem jongen. Over Gariep sporten. En nou ja, protte succes. Hier komen Anneke Dijkstra en Anne van der Zee. Tjalalala, wie weer sporters in de zeel en op het veld. We hebben sterke spieren en de boezen vol maaield. Vlug en vader, wie een namen in heel Nederland bekend. Kampioenen in de kortbal, dus het winnen aardig went. Doe kan mekkers, baltjes koppen, dus de voetbal van het groen. Dat begon in 68 en het David in het roen. Nou, doe krijgen we de tennis en we hebben gymnastiek. Dat is mooi van jonge meisken, want dan groeien ze net brief. En we hebben ons eigen zwembad, winters vliegen voor het is. En we ballen echt nog volley, smash je man, het is een gries. Tjalalala, wie ben sporters, in de zeel en op het veld. We hebben sterke spieren en de boezen vol maaield. Op een shitvereniging, simmers, fietsers, vier op reis. Autocrossers, motorbeulen, zielers altijd onderwijs. Iedereen is hier ontsporten, of men kan je voor plezier. Doch toen jazz, dans, fitness, trimmen, en daarna lokt het bier. Tjalalala, wie
ben sporters in de zeel en op het veld. We hebben sterke spieren en de boezem vol maïel. Ik wil er een bij zeggen, dit is muziek van Roots Syndicate wie het op die zo'n liedje Trostar meidje. Zo daarom ik even op www.kickermusic.com. Als trainer heb je zelf altijd het risico dat spelers blesseerd zijn. En dat kan je net halen, want in het voetbalteam moet altijd nog Alve Meesting staan en in het korbalteam 8. Daarom hier aan tafel Ronald Klas van de korbal en Gerrit de Boer van het voetbal. Hiernaast neemt fysiotherapeut Tineke Pietersson tieren vakken me onderhand. Maar nou eerst de trainers. Man, stel je maar eens even voor. Ja, ik ben Gerrit de Boer. Ik ben trainer van de senioren van het tweede elftal van de Christelijke Voetbalvereniging VNV 68. En ik doe dit al voor het derde seizoen. En ga een pro plezier in. Nou, dat is mooi. Stem er wat goed van. Ja, we staan momenteel op het derde plakje. En nou ja, goed, het seizoen begint om het eind erin, dus de blessures komen nog weg. Ja, ja. Dus je wat aan hoe ha. Ja. Ronald, vertel eens wat hoe die zelfs. Ja, ik ben Ronald Klos. Ik ben sinds 2 jaar hoofdtrainer van de korfbalvereniging Vlug en Vaardig. En bij hem komen de blessures nog weg? Het valt nog mooi dit jaar. Vorig jaar hadden we heel veel problemen met blessures, maar dit jaar valt ontzettend mooi. Oké, mooi. Ja, want stel je voor, je hebt een protest spelers die blesseerd zijn. Hoe ga je daarmee om? Nou ja, als je meerdere seniorenelftal hebt, dan kun je qua spelers nog wel wat scoren. Hing natuurlijk ook af van de soort blessure wat de spelers hebben. We hadden daarnaast nog een hele leuke groep A-junioren. En nou ja, goed, ik hoop op die manier proberen we soms ook wel eens wat jeugd in te passen. Zodat die ook wel klaar komen voor de senioren. Ja, want ze zitten dan sporten is zoen. Maar ja, als ik die persoon je zo nice mis joch, dan lijkt het me net dat sporten zoen is. Ronald, hoe zit dat nou eigenlijk? Ja, dat is wel natuurlijk een mooie vraag. Maar op zich is sport altijd gezond. Alleen ja, je hebt natuurlijk wel eens wat problemen met de gewrichten en de spieren. Zat je maar bij hem joggen. Want hoe kan je het ook nog voorkomen? Soms zijn blessures net altijd te voorkomen. Soms zit in het lichaam, heeft een zwak plakje ergens. Of door een botsing. Ja, neem het maar. Het valt eigenlijk net te voorkomen. En ik denk mijn goede warming-up of cooling down rekken en dat soort dingen. Ja, dat kan. Daar voorkom je wel heel veel blessures mee, maar net altijd alles. Net alles. Nee. En wat voor blessures komen er ook meest vaak? Nou, wat we met name bij de voetbalchirurg is toch gauw last van de enkels en de knibbels, hè, de enkelband en de kniebanden. En dat zijn op zich wel vervelende blessures, maar wel vaak met fysiotherapie heel goed te behandelen. Oké. Dan komen we ook bij de fysiotherapeut uit. Want je bent nou deze persoon op behandeling, maar wat ben je nou precies aan het doen? Wat stevigheid had. Oké. Want dit is een korfballer. Maar kom klachten nog een enkel dan ik een bij het korfbal in va? Ik wie korfbal, ja, klopt. Want wat voor sport is nou eigenlijk gevaarlijker? Korfbal of voetbal? Ik denk beide, evenbod. Maar vreeg het aan de experts. Heren, wat zie je hem ervan? Wat voor sport is nou gevaarlijker? Ja, ik denk persoonlijk dat het net zoveel uitmaakt. Ik denk, we hebben wel redelijk dezelfde blessures eigenlijk. Van de voor nog even nog honger. En met korfbal hebben we nou enigszins wat schouderblessures, elleboogblessures, polsblessures erbij. Maar hoofdzakelijk inderdaad de knibbels, enkels. Ik lijkt al op hetzelfde deel. Ja, die mening deel ik ook wel. Ja, want je moet er heel vaak een draaibeweging maken. En vaak in de vermoeidheid in een wedstrijd doe je vaak, ben je misschien net krijg je het alert genoeg en dan krijg je dat soort blessures. Ja, ik denk dat we maar gewoon voorzichtig wijzen moeten. En ik wat geniertje, want als je houdt terug bewegen en alleen maar denken om blessures, dan ben ik net meer maar wil ontspannen, like het me. Ik wil je een tankje van je aandacht. En dan gaan we nog aan verder naar Jochem. Want Jochem, hoe ligt het met die shake? Is die haast klaar? Ja, dat zit later op zitten. Ik had het fruit had er al in. En het moet eigenlijk
30 seconden maar dat even shaken. En dan moet even een beetje sneller. En zoals krijg je de sporten in. En daarom had ik het eigenlijk een beetje een snack neemt. Want als je warm eten, een level warm eten had van sporten, dat is ook net gezond. Nee. En daarom Dit is wel een lichte snack. Dit is wel even een lichte snack. Het mag dan krijgt even, dat jou niet. Want het mag ik een Nou, beetje. je moet al een beetje trok Mag rijden. ik een beetje lekker worden. En dan krijg je het zien, de binding, dus het wordt een beetje dik. En de binding die wordt eigenlijk, doordat het fruit bevaardigd is. Ja. Dan krijg je eigenlijk een beetje lobbige smoothie. En je nog zeker even niet eten. Dan kan je het wel zien als ik het te zijn hier. Het is wat lobbig. Een hele mooie lobbige massa. En dat is hartstikke gezond. Nou, het ziet er zelf ook best En uit. lekker. Het is heel eenvoudig. En is gemaakt. het altijd zo dik of... Als je dit komt, die dikte die komt dus door dat het fruit bevaardigd is. En dan molken erbij. Dus het is eigenlijk een beetje een, wat shake, milkshake-achtig. En ik zit de spotters die zeker even proeven laten. Wat zie je ervan vinden? Ja. Ik doe van, waait even hier. En dan kan ze er de trein. Kan je hem er wat je nog? Ik wel voor. Dankjewel. Dankjewel. Alsjeblieft. Nou, jou hebben zien hoe sportief Garibio het is. Zo mooi vooral wij, want morgen laten we jou alles zien wat er op maat van kunst en cultuur te redden is. Ik krijg het indrukwekkende verhaal te jaren van een paar importgriepers. Ik zou zeggen, morgen vooral wij zien. Morgen en een goede jongen te wensen.